5 jaar geleden begonnen wij op een project rond dementie in een woonzorgcenter. Dat was niet alleen een grote vraag rond dementie, maar ook heel klein dagdagelijkse problemen met bewoners daar. En dus wij zijn gestart met hoe kunnen wij als designers of ontwerpers, hoe kunnen wij aan de slag gaan voor individuelen met dementie. Op die 5 jaar tijd zijn we geëvolueerd van dat project wat dan nog redelijk afstandelijk leek, naar het gevoel wij moeten dicht bij de zorg gaan staan en onze ontwerpen en ons onderzoek laten plaatsvinden in de plekken waar dat de zorg gebeurt. En bij gevolg, hoe we nu eigenlijk zitten, is dat ons atelier of ons bureau is eigenlijk het woonzorgcentrum geworden. Binnen de Dementielijn proberen wij het leven van een persoon met dementie aangenamer te maken. Dus we hebben geen doel die vastgelegd is op voorhand, het is altijd heel open. En binnen dat traject kijken wij niet alleen naar de persoon zelf, maar rond de omgeving, de rituelen, de communicatie tussen zorgverleners, familieleden, de network of care. In het Dementielab willen we niet alleen fysiek aanwezig zijn in de ruimte waar dat de zorg gebeurt, zoals de kamers zoals deze, hier waar we zitten. Maar we willen ook eigenlijk samen met die persoon met dementie aan de slag gaan. We willen die betrekken in het ontwerpproces. Dat is een belangrijk punt van heel ons verhaal. De zoektocht naar de juiste methode om die persoon met dementie te betrekken, dat is eigenlijk een belangrijke vraag die we ons stellen. Een van de essentiële onderdelen daarvan is dat je in de belevingswereld van de persoon met dementie probeert te stappen. Waar bevindt die persoon met dementie zich in zijn of haar gedachten op dat moment? Wat is de leefwereld wat hij in zit? En dan ga je daar als ontwerper in meegaan. Niet alleen in hoe je je gedraagt, maar ook in de soort van tools, props, de artefacten, design-elementen, de dingen die je creëert, die moeten ook passen bij die belevingswereld van de persoon met dementie. Onze ontwerpen zijn eigenlijk gemaakt voor één persoon. Dus het eindresultaat werkt duidelijk voor één persoon. Dat heeft iets te maken met zijn eigen geschiedenis, een eigen vorm van communicatie, hun familie, etc. Maar dat is niet te zeggen dat dat niet overdraagbaar is naar een andere persoon met dementie. Dus wij zeggen soms dat een project of een idee transferable is naar een andere context daarna. Binnen onze manier van werken zijn er ook studenten betrokken. Dus wij hebben een paar jaar geleden een mastersmodule gemaakt waarin designstudenten of ontwerpstudenten van verschillende achtergronden naar ons komen en samen aan de slag gaan binnen de woonzorgcenter. Een samenwerking tussen ons en ontwerpers, daar zagen we direct wel een meerwaarde in. Omdat wij vanuit onze visie, we willen toch eigenlijk een zorg op maat aanbieden voor onze bewoners. En dan meer specifiek onze bewoners met dementie. En het is juist die verschillen die je in disciplines nu kunt zien en kunt samenbrengen. We leggen allemaal toch andere accenten. Waardoor we eigenlijk tot iets moois kunnen komen. Als we toch tot echt wel een succes willen komen, zeker op lange termijn, dan is het heel belangrijk om ook mee na te denken, dus dat ontwerpers ook mee nadenken over hoe kunnen we nu eigenlijk dat ontwerp of het gebruik van dat object, hoe kunnen we dat eigenlijk gaan integreren in de dagdagelijkse werking op een afdeling. Toen 2 jaar geleden de ontwerpers en de studenten naar hier kwamen, toen had ik een beetje toch wel een idee van oei, wat gaan die hier komen doen? Wat gaan die voor ons kunnen betekenen? Nu is mijn reactie heel anders, omdat ik nu ook de resultaten gezien heb en ook gezien heb hoe onze bewoners ermee omgaan. Het personeel heeft dat ook als heel positief ervaren. Ook omdat zij zagen dat zij ook een hele andere aanpak met de bewoners met dementie hadden.
Wij zitten ook een beetje routinematig en meer met de zorg in ons hoofd. En dat zij ook veel dieper naar het familieleven en het gezinsleven en ja, daar heel mooi mee omgingen. En waar wij als personeel zelfs van kunnen leren hebben ook. Van het is van een andere kant te zien. Een verrijking voor het team en voor onze bewoners, alleszins. Als designer heb ik er heel veel uit geleerd in die zin dat leren samenwerken met personen die een hele specifieke nood of een hele specifieke behoefte hebben, dat u heel gericht leert denken in uw designproces en dat het ook helemaal niet eenvoudig is om met personen met dementie samen te werken, om daar alle informatie die je eruit wilt krijgen, om dat eruit te krijgen. Dan moet je als ontwerper eigenlijk heel creatief gaan nadenken over andere manieren om te communiceren met die mensen, om wel de informatie eruit te krijgen die je nodig hebt. En dat vond ik wel een heel toffe uitdaging. Ik denk dat de nauwe samenwerking met mensen heel belangrijk is. En in dit project waar je echt samenwerkt met mensen met dementie, voel je ook echt veel meer de leefwereld van die persoon. Dus je treedt echt binnen in een wereld die totaal onbekend is. Ik denk dat je niks kan ontwerpen voor iemand als je niet weet hoe het eraan toe gaat. Als we naar de toekomst kijken, dan zijn er een paar uitdagingen waar we nog op botsen. De ene uitdaging is van, wat als wij weg zijn? En in de eerste plaats denk ik dat we moeten gaan kijken, hoe kunnen wij het ontwerpproces met de persoon met dementie en hetgeen wat we ontwerpen voor die persoon met dementie zo openmaken dat een zorgverlener kan zeggen, ik wil daar een deel van uitmaken van het ontwerpproces, van dat maakproces. Op die manier hoop je mee te ondersteunen aan meer participatieve zorg. In de tweede plaats zien we ook een weg voor onze studenten, designstudenten, dat zij zien dat zorg een plek is waar zij een rol kunnen spelen. En waar het dan zou moeten toe leiden is, als we onze droom zien, is dat we eigenlijk binnen een tiental jaar hebben, is dat die twee elkaar gaan vinden. Voor de student is het de plek wat die zegt, dit is een job waar ik wil gaan werken. En vanuit de zorg is het dan een plek die zegt, ja natuurlijk, een ontwerper vormt een vast onderdeel van ons multidisciplinair team, met altijd als doel, hoe maken wij het leven en de zorg voor personen met dementie beter?